naam is Erika van Stralen en ik wil jullie een aantal Pilates oefeningen laten zien. Je rolt af, rustig naar je rug. Hoofd en schouders op de mat. Wat ik wil laten zien is dat een armbeweging invloed heeft op je ribbenkast. Zodra je je armen naar achter gaat brengen, komt je ribbenkast omhoog. Deze zit verbonden met je wervelkolom. En dus heeft de stand van je ribbenkast invloed op de stand van je rug. Je wervelkolom, je rug, die wil je in de ideale lijn houden. Met deze oefening word je je daar bewuster van. En leer je ook hoe je dus je ribben zacht en laag kunt houden, zodat de stand van je rug niet verandert. Wat je doet is het gevoel hebben dat je je BH-bandje in de mat houdt. Dat doe je door aan de voorkant je ribben als het ware naar beneden te trekken met je buikspier. Stel je voor dat er aan de onderkant van je ribbenboog buikspieren vastzitten, wat ook daadwerkelijk zo is, die naar beneden richting je benen worden getrokken. Dus deze beweging maak je. Je armen gaan dan naar achteren. Je ribben blijven zacht. Hoe verder je gaat, hoe meer ze de neiging hebben om omhoog te komen. En ook je schouders, die willen omhoog komen. Dus breng je armen niet te ver naar achteren. Kom je weer rustig terug met je armen. Even de poes aaien. Inademen. Voorbereiden. Uitademen. Armen gaan naar achteren. Ribben laag. En inademen weer terug. En uitademen. Je bent dus aan het werk in je buikspieren, met je buikspieren, om die ribben op hun plek te houden. En daarmee ook de stand van je rug hetzelfde te houden.